Radio Speranza Corazón. Radio Speranza Corazón. E radio culo cambia bubida. Dia tempo de quarentena aqui tá e tempo de ouro para criar laço não forte com nós romana, cliente não, vizinha não e família não. Dia se extrair nossa mente for de propósito que Deus tem para nós. Boa para que tu pensa que tá bom propósito de minha vida aqui? Para que tu tem existência nesse ciclo aqui? Que é história que pode ver atrás do planeta? Que é história, propósito de esnang rondo dibo? Descobrindo o propósito, o por outro e focus para dar felicidade na esnang rondo dibo com a guiança de Deus. Stop de queda preocupado. Você não tem controle da situação rondo dibo. Pero se você tem controle de como e de que limite é afetado, escolhe consciente para fazer o máximo for de dia. Pois, não larga o tempo aqui passado vai te queda enfocar riba costa que você não tem controle de dia. Bang enfocar riba de importância que sen não por compra. Qual da forma relacionam, invertir tempo de qualidade com a família não. Vizinha ng cliente ng amistades ng e bom desenvolvimento personal. De tempo de amplia conhecimento de diferente área, que lo bem na bom mês na primeiro lugar e es nang rondo dibo. Agora é hora para formar recuerdo ng agradável de uma história de manhã. Não larga é tempo de ouro aqui passado vai, pois bang invertir tempo para amanhã pode recuerdo. Radio Speranza Corazón. Radio Speranza Corazón. E radio culo cambia bubida. Feliz Sabbath! Conta bem, meu nome tá Sapicho. Pa bien que vosso dia especial. Sim, pa vosso tour. Pa sobra tem oração pa vosso tour. E pa bien pa todos nang kwa cumpli anya. Tem si man kwa passa of awe Sabbath. Nos tá na perde. Sabe que significa color verde? Nami contava cosco a passa comi. Mi amigo nang abentami den hamburger. Mi no a perda esperança. Mi akeda bula. Te ora mi asali for di hamburger. Maneira é suncubos nanta mira aqui. Well, color verde significa esperança. Sim, assim na mes, esperança. E awe, nós que pensamos não, que cerca Jesus sempre tem esperança para cada um de nós. E para nós prosseguir com o nosso programa, escuta na dos canticas. Bom, te agora. Siempre lo mejor. yo caminaré, bondad y puro.
Lo sé bien, los problemas nublan tu fe, mas hay una opción para estar bien. Escucha lo que te diré. Cristo es luz para tu caminar. Está dispuesto a atender tu ansiedad. Te da amor, te da paz y te da fuerzas a luchar. Es puerto seguro para descansar. Es el buen pastor que da seguridad. Oh, oh, siempre es tu amigo fiel. Es manantial para tu ser. No hay nada que temer. Si vas al lado de Jesús, Él cambiará tu actitud. Él es vida, es la luz. Mira siempre hacia la cruz. Camina al lado de Jesús. La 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 la, la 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 la. Es la solución para tu malestar, es el remedio que puede sanar, el bello tesoro que puedes hallar. Camina al lado de Jesús, le da sabor a tu amargo vivir. Es la razón de poder sonreír. Con Él tú puedes ser feliz. Camina al lado de Jesús, es puerto seguro para descansar. Porque da seguridad. Oh, oh, siempre es tu amigo fiel. Es manantial para tu ser. No hay nada que temer. Si vas al lado de Jesús, Él cambiará tu actitud. Él es vida, es la luz. Mira siempre hacia la cruz. Camina al lado de Jesús. Siempre es tu amigo fiel, es manantial para tu ser. No hay nada que temer. Si vas al lado de Jesús, Él cambiará tu actitud. Él es vida, es la luz. Mira siempre hacia la cruz. Camina al lado de Jesús. La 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 la, la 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 la. Camina al lado de Jesús. Camina al lado de Jesús. Kontamu canang, konta Popci Lili. Conta Popci Vianney, conta muchanang. Popci Lili, ami tá super contento awe. Di com Popci Vianney. So awe é programa lota especial. Special pa quem? Para turnos muchanang kotowaknos rond parte do mundo. E também interamericana. Anto Kiko no sabe si Popci Vianney. Posa, macorda riba e cantica com nossa canta ya. Awel, laganos bancante. Bom menino esquerdo na turmucha. Bom menino é programa we. Bom menino esquerdo na turmucha. Bom menina nos programa we. Bom menino, bom menino, bom menina nos programa we. Bom menino, bom menino, bom menina bosotur awe. Popci Lili, awe seguro é programa lota programa especial. Awel Popci Vianney
Pa quem é programa aqui, tá? Pa rende rond parte do mundo kota bezig te waknos. Anto, é muito de risco também? Sim, nang tambe. Awel, laga-nos ba uma oração pa nang. Tata de amor, nós te agradecemos para o dia bonito que você deu a nós. Senhor, me te pedimos, bendiciona cada mucha que está programa aqui, especialmente a mucha que tem risco. Tu eres aqui na me te pedi, em nome de Jesus. Amém. Com essa aqui, nós queremos a cada de vós bom bini. Feliz dia, muchanang. Awe ami também conta vos uma história com les brilhante. A história da título é ciego e é paralítico. Tava de pueblo chiquito, caminha e gente não tava viva. Den castan traha de palo e a castan aqui tava também meio de maneira mondi, tava tem hopi palo den esaki. E nanta e castan tava da queda hopi na ranta de cero. Aqui não estava da biba homem. E homem aqui estava da lamna supia não. Apenas se pode mover lastrando ribasuela. E sudilante estava homem. Pero essa aqui estava da ciego e estava da gaga. Você sabe o que mendi gaga? Gaga que mendi, por exemplo, se o homem aqui me estera bisa seu nome, por exemplo, me estera bisa, me chama Juan. E palavra não estava da sali, mais ou menos assim aqui. Llama Juan. Ese que mendigo estava ta gaga. E dos hombres nang aqui não estava ta gusta outro. Não estava ta inimigo de outro. Tudo viaja não estava ta pleita. Nenhum gente estava ta sadicão não ta pleita tanto assim na com outro. Well, mucha nang riba dia a sosode ku estava ta tem candela de mundi. E candela aqui queima e ela chega até na casa de pueblo. Tu rende a começar a correr para escapar na vida. Segundo não dava a correr bem, nenhum rende não abine para ajudar nem o homem paralítico, nem um ciego. O homem paralítico a queda drei, não, ela queda e bom não, pero estava a mira que tinha caminho que é por escapar sua vida. Pero esa también que no por lastra liye. Pese y mucha nang, ela queda guaque camina, ela queda pensa com e por así pasali. E es un ciego, e también, e si a queda drei delante de su casa, pero dor que no ta mira, ela queda drei delante de su coração aqui, sin saco abane tengo bai. Pero es un paralítico, cusita mira, a mire camina e depois de rato, nan dos, de na desesperação, nan ari para conosco mesmo. Assim, e homem paralítico, es un no por cana, avisa, es un ciego, wak, me trabalho dabo para nós dois sair fora de candela aqui. Pero, para mim, assim, esse bom mester ponemi riba boloma, anto ami tab guiabo, passabo, dor de caminho, assim na conosco por sali, bom for de candela. É ciego abira contento, mesora ela aceitar. Ela aceita a ideia, assim ela laga, ela ajuda o homem paralítico, subir riba sua lomba, e ela vai com ele, é paralítico, a guiá-le, explicar-le como tem o cana e não sali fora de candela. Assim, depois de essa aqui, muita não abimbira amigo de outro, não reparar que não tem para que pleita, não tem para que discutir. Para sobre essa que não te serve nenhum de dois com nada bom. E não abira bom amigo de outro. Den Bible também há muita não nos mira de Romano não 12:6 e tabisa 12:16 e tabisa viva em harmonia com outro. Não seja orgulhoso, pero assim trabalho humilde. Não seja arrogante. Com essa aqui, muita não me quer para nos tur esta bolso e a mim também sa com nos tur e seguro como cristiana nos mestre trata outro com paz. Nos mestre trata outro com paz tanto de nos cas, nos mama, nos tata, nos rumanan, pero nos mestre trata com paz também para com nos vizinhos e nos amigos não.
especialmente também da igreja. Nós não mesmo pleita com outro, nós mesmo trata outro com paz, maneira grande família. E Jesus avisa nos na Bíblia também que nós mesmo hasta estima nos inimigos não. Pensei muito não, a me inta, me que bisa bolso, que nós mesmo trata outro com paz, nós mesmo estima outro, nós mesmo respeita outro e também nós mesmo ajuda outro. Passamos nos tour a word criar door de mesmo Deus, nos tata celestial. Que estima nos assim tanto, pues laga nos também estima outro e trata outro com paz. Of time have come and gone since I first heard it told how Jesus would come again someday. If back then it seemed so real, then I just can't tell but feel how much closer he's coming is today. Signs of the times are everywhere. There's a brand new feeling in the air. Keep your eyes upon the Easter sky. Lift up your head, redemption drawing nigh. Yours and strife on every hand, as violence fills our land. Still some people doubt he'll ever come again. Oh, but the word of God is true. He'll redeem his chosen few. So don't lose hope, for soon Christ Jesus will descend. Signs of the times are everywhere. There's a brand new feeling in the air. Keep your eyes upon the Easter sky. Lift up your head, redemption drawing nigh. Oh, keep your eye upon the Easter sky. Lift up your head, redemption drawing nigh. pertenecen a mi son, humillan a mis rezan a mi busca. Mi y convertí y stop de seguir a mal camino. Y ahora lo me escucha por decir, lo me perdona nang picana y lo me revela nang tira. Tu si tata nang sin, bita alabab y nang bono.
Danke para el nombre de Jesús, el nombre más grande de todo otro nombre. Danke para el sangre de Dios Jesús, que está limpiándonos de los pecados. Danke para el buen amor y gracia. Danke para buen misericordia. Que está nuevo todo día. Buen Dios, me está humillar delante de vos con un espíritu de me está suplicando misericordia pequeña. El hambre, plaga, y da la coche, economía mala y el pandemia, Señor, es demasiado. Por favor, Señor. Quitamos para dirá before de Kenia. Nos acomete pecado delante de vos y nos merecemos perdón. Mita confesa el pecado de mi nación. Oh Dios Señor, mi poco conocimiento, sangre y honras conocer aguardo de drama en el país aquí. Mamede de guerra entre tribunal hace interpolación. Sacrificio de gente y abuso sexual de muchas. Señor, me das salama para misericordia. Por favor, perdónanos. Indecisión entre humanos a causa de perdónanos, Señor. Los líderes nada corazón nos mueven a una violencia. Tanto perdónanos. La Iglesia de Dios abrirá un lugar de hacer negocio. Doctrina y milagro falso en cambio de Dios, Señor. Perdónanos. Operación de viuda y orfana es mucho. No llora a llegar la oreja. Tanto perdónanos. Conspiración y egoísmo de los gobiernos. La crisis entre tribunal. Corrupción de los gobiernos. Ahí va. Operación de data. Perdónanos. Ten misericordia. Tal es el Proverbio 25:5. Señor, quita malvado fuera de presencia de rey. Y su trono no guarda travese justicia. Señor, trece tu maldad na luz y destruye tu indiferencia. Por de oficina más alto de presidente de oficina más abajo de EF. Para sacar todo oficiado corrupto por de los gobiernos. Luna nos líder na kuta humilde y kuta teme Dios. Y líder na kuta lucha para bienestar del pueblo. Líder na lo apura levamento de nación. Ahorita declara y proclama. Kenia está una nación de Dios. Kenia está Dios nuestro pueblo. Kenia nos supera. Kenia lo lanza para ver. Bandera de Dios lo guaya. Alto arriba Kenia. Oh sí, me está bendicionando Dios. Me está bendicionando Jesús. Me está bendicionando Espíritu Santo. Danke Señor para escuchar mi oración. Danke Tata para boa misericordia. Danke para turcos. No nos voluntad, sino boa voluntad sucede en nombre de Jesús. Mucho nantur awe mainta mita vai conta vos nan história bíblico mais interessante de qual nós temos que sacar bonita les for de a história tá começar caminhando com hora que Jesus abarra for de riba e cerro caminha supanha a cambiar caminha Elias e Moisés estava junto com ele, nós estamos a cerro de transfiguração. Ora que ela barra fora de cerro aí, está mirando uma multitud de gente não parar. No momento aí, Jesus a cana chega cerca e Jesus aponta daqui que está passando.
E mesora asali tata, mei di congregação of die multitud de gente e avisa Jesus e palavra na aqui. Evangelho de Mateus capítulo 17 versículo 14. E ora não chega cerca e multitud, habia homem cerca de que a cai na rodilha su dilante bisando, Senhor, tem misericórdia de mim. Tem misericórdia de mim. De mim, de com, pasobra, eta hopi malu, eta mucha lunático. E hopi bia eta cai den candela, e hopi bia eta cai den água. E matrese cerca bo discípulo e não por acure. Jesus a contestar e avisa, oh geração incrédulo e perverso, quanto tempo mais lo me tem cerca vosso, quanto tempo me mester suportar vosso, 13 é mucha para mim. E Jesus a repreender o demônio, o diabo, espírito malo, e espírito malo a salir fora de mucha mesora e mucha a cura. E ora discípulo não abençoa Jesus, não digo Jesus, digo nos não por asaque, digo. Jesus avisa não que tapa motivo de não incredulidade. É decir, incredulidade significa que me diz para motivo que não está querer, não tem fé em Deus. Então, ora Jesus avisa não que é sorto aqui. O tipo de demônio não aqui, o tipo de espírito não malo aqui não está sali, sino solamente com ayuno e oração. Essa é fortaleza, ayuno e oração, ora que coisa não está cana bom. Agora, é muita aqui. Ora que está pensando que é muito que está lunático, é tradição de tempo aí. E kuta reina te den nos tempo awe ki hene nanta kere e tradição aqui tá ku ora ku bota drumi anto e luna kumisa sali anto bota drumi e seiting hopi chance di pone ku bocara por lanta tur di banda tur troce anto bowo nang po bay pa arriba na bobo ka bay pa bow esse ita bata nang querência ku bonome se tá dormir ora ku luna tá sali anto como queremos aqui tá bata cai jimpi não tá bisa tá pa motivo ku seguramente ora que tá dormir luna sali anto elanya é tipo de maleza aqui que tá cai jimpi anto naya me orei lunático pero Jesus aqui não ta mostra que é mucha aqui, tá é só por cura aqui. É mucha aqui, o su maior na primeiro lugar, mas estava no riba de pessoa, estava simplesmente cana cai den candela. Ensata que estava assim. Estava simplesmente cana cai den água. Então, não tá busca maneira de sair, e não sabe que está espírito malo a tomar possessão de sua mente. Então, agora hemos que por assim su culpa, daño, hora para outro. Então, Jesus, su coração está vira dolor, ora que coisa não malo está passa com mucha não. Mas Jesus está estima mucha não de reino de cielo está dinang. Pensei, ora que não tata que aí chega seca Jesus, por acure. Jesus de 13 mucha para mim. 13 mucha para mim. E ora que na 13 mucha para Jesus, mesora Jesus a repreender. É dizer, Jesus as qual é espírito na malo que estava dentro mucha, sacanam para fora, é mucha tem paz a trobe, é mucha tá contento a trobe, é mucha tá feliz a trobe. Passa Jesus está estima mucha. A maneira você não. E ora que tem qualquer problema, você tem qualquer problema, situação, você está malo. Jesus tem atenção para você não. Jesus quer cuidar de você de uma forma especial.
PC la bisa 13 mucha e não bisa na não tá mucha na não lagi banda. Não. Jesus tá cuida para vosso. Agora mira. História a terminar. Pas discípulos de conos no por así Jesus de pasamos na nota quere. Anto después Jesus adona secreto. Secreto tá ku demonio nang aqui. Demonio tá significa diablo nang. Significa espírito nang malu. Nang nota sali fácil. Sino mester hasi oración y ayuno. Anto ora inimigo de nós aqui. Inimigo de muitos aqui por salir com o poder de Jesus. Pensei, muitos também, Senhor Jesus quer, ele assim, oração tem esta para muitos não. E nós maior não turtem com assim oração para nós yunan que tem risco. Assim oração para muitos não que não está passando bom. Então, se nós tá gente não de oração, muita não de oração, então se nós põe uma maneira nós por assim oração, Jesus tá ajuda nós é muita não está passando de melhor forma, que tá de risco, ou que tá guardo maltratar. Jesus tem para nós assim oração na Jesus, então Jesus tá cura nós, para estar estima cada mucha. Dios bendiciona cada mucha awe mainta. Assim nanto, mi amigo e amiguita nang, mucha mulher e mucha homem nang, nós te espera que você não batem bom atenção para tu parte nang o awardo apresentar. Awe nós celebrar dia de oração especial para turnos mucha nang rond parte mundo. Ou melhor bisa, especialmente Divisão Interamérica, arranha sua oração especial. E para nós, também aqui na Corsol, nota menos. Vos não cada também arranha uma oração especial awi. Vos não acorda nos cadena de oração? Qual de vos não atraja vossa cadena? Outro simango Deus que nós também cadena com largo eta de inter e luna de mei. E awe tarde, awe mahinta, nos lo hanha uma oração apresentada especialmente para nos presidente de nossa associação. Pastor Shelby Williams, boquera reza para nos muchanang? Claro que sim. Muchanang, laganos poniman nechi, maneira nos assim, laganos panos cabeça, seranos ovo, e nos davam papia com Jesus. Laganos reza. Nos bom Jesus, nós está contente com todo momento botem atenção para nós. Nós está agradecido que vai bendicionar-nos. Te asnaleu que nós por estudar hope lesna macha bonita. Nós saberá mais saber de história na Bíblia. Danke Jesus. Danke que você cuida para nós todo dia. Danke para nós mama, nós tata. Tu rende que você cuida para nós teacher nang. Danke que nang ajuda nos enter el luna aqui. Que nós por assim mais tocante de abo. Pero ainda nós que assim oração para tudo mucho nan que está passando não maneira mestirta. É muito nan que está em risco. É muito nan que está sofrendo. É nan que está sofrendo violência. Tur é muito nan aqui Senhor vou conhecer nan tur. Awe mainta Senhor Jesus visitanan e ajuda cada de nós para por sa e sinti que Jesus está hopi cerca de nós. Kunang angel nang guardador está junto com nós. Sia nang assim oração e que ora com nanta den momento nang difícil nang corda que Jesus está junto com nós e Jesus está ajuda nang. Jesus bendiga grandemente. Ture muito nang de corso aqui bendicionanan. Para sempre estar muito obedecido na Jesus e na maior. Por isso aqui nós está pedindo em nome de Jesus. Amém. Amém. Danke, Pastor Williams. Meu amiguito nang corda bom. Jesus está nossa esperança.
tra un blas con papel color verde. O si mami por comprar un blas real pabo, supla esaki y coloque caminas bo por queda mirele, pa asina bo por corda ku tur momento ku bota passa den algo ku bot nota senti contento com ne. Jesus tabo esperança. Ayo, de outro sibang com Deus su poder. Radio Speranza Corazón. Radio Speranza Corazón. E radio Kulu cambia tu vida. Goeiedag, gezegende Sabbat. Voor elkeen hier aanwezig vanochtend is het een voorrecht om samen met u te zijn. Al degenen die ons luisteren middels de verschillende mediabronnen zoals Facebook, Radio Speranza Corazón, YouTube. Welkom. Vanochtend gaan we praten over de Sabbatschoolles van 16 mei tot en met 22 mei. De titel is van de Sabbatschoolles is voor deze week is Genesis, fundament van de schepping. Genesis, fundament van de schepping. Laten we even bidden. Geliefde Vader, eeuwige Vader, we danken u voor deze Sabbat. Dank u voor deze ochtend, voor de kans die we krijgen om uw woord te openen. We vragen uw tegenwoordigheid samen met ons en verlicht ons dat elke lering, elke les die we uit deze studie kunnen halen, kan ons helpen om ons geloof te laten groeien en onze geestelijke groei, zodat wij voorbereid mogen zijn voor de mooie plan, dat is de verlossingsplan die voor u voor ons voorbereid heeft. Dank u, Heer, voor de kans. We vragen u om met ons te blijven in de naam van Jezus Christus. Amen. Genesis, fundament van de schepping. Deel 1. De studie van vanochtend is een heel belangrijke studie. Het praat over de manier hoe we de schepping moeten interpreteren. Hoe dit is gegaan. En we moeten erkennen dat er verschillende interpretaties zijn hierover. Maar voor vanochtend is het heel belangrijk dat wij zeker zijn welke is de correcte interpretatie moeten hebben van elk gebeurtenis dat heeft plaatsgevonden tijdens de schepping. De Satan heeft alle middelen gebruikt. Die eerst Lucifer werd genoemd, die uit de hemel is gevallen, heeft geprobeerd de plan van God te vernietigen. Wij weten dat het woord van God zegt dat het enige wat de Satan wilde is aanbidding. Hij wou dat en hij wil het nog steeds. Hij wilde in de plaats van zijn schepper zitten. Dus de Bijbel zegt tegen ons dat hij niet meer gevonden kon worden. Hij kon niet meer in de hemel blijven en hij werd eruit gegooid. En hij is niet stil blijven zitten. Hij heeft op allerlei manieren geprobeerd het plan van God te vernietigen door bijvoorbeeld gehoorzaamheid, ongehoorzaamheid, door achtervolging. Hij heeft geprobeerd heel veel christenen te moorden. Hij heeft geprobeerd duizenden en duizenden mensen die in God geprobeerd om door hun geloof te doden. En hoe meer mensen hij doodde, hoe meer bloed vergoten van deze mensen werden, hoe meer mensen dichterbij kwamen om deel te worden van het volk van God. En toen hij zag dat hij dit niet kon bereiken, heeft hij zelfs de Bijbel gebruikt in bepaalde gevallen om leugens mensen te brengen en zoveel mensen mogelijk in de war te brengen. Het plan van de Satan is om mensen in de war te brengen, om mensen te verwijderen van God. Hij heeft zelfs wetenschappers laten opkomen om compleet de betekenis van het plan van God ten opzichte van de mens te vernietigen. Maar we zien duidelijk door middel van het woord van God dat niemand, geen enkele schepsel, geen enkele omstandigheid kan God storen
om het uiteindelijke doel, om de gezegende plan voor elk persoon te bereiken. En dat is de eeuwige verlossing. Het woord van God zegt in de kerntekst: in het begin was het woord en het woord was bij God. En het woord was God. Het was in het begin bij God. Alles is erdoor ontstaan en zonder dit is niets ontstaan van wat bestaat. In het woord was leven en het leven was het licht voor de mensen. Dat staat in Johannes 1, 1 tot en met 4. In het begin was het woord. En het woord was met God. En het woord was God. En het was in het begin bij God. Alles is erdoor ontstaan. En zonder dit is niets ontstaan van wat bestaat. Dus, met andere woorden, het woord van God, de heilige geschriften, laat ons zien vandaag, vanochtend, dat alles is door middel van God gekomen. Dat de mens moet begrijpen dat God moet op de eerste plaats staan. Hij was er zelfs voordat de wereld werd geschapen. Zelfs voordat de tijd werd bevestigd. God was er al. En heerlijk is om te zien hoe de eenheid in het woord van God is. Waar Johannes in het Nieuwe Testament samen met de Nieuwe en de Oude Testament naar ons praat, naar één schepper. Naar één schepper. En het is goed om even hierbij stil te staan. Laten we even naar Psalmen 33. Door het woord des Heeren zijn de hemelen gemaakt. Door wat? Door het woord van de Heeren. Mijn broeders en zusters en vrienden, het is heel erg belangrijk dat wij als mensen kunnen geloven dat als het gaat om zaken van God, als het gaat om geestelijke zaken, de mens moet geloven. Het probleem van de mens is, mensen wil en heeft de wens om alles te kunnen uitleggen dat ze zien. En wij, de Bijbel zegt heel duidelijk, de geest der profetie zegt heel duidelijk, dat onze gedachten is zo eindig dat we niet alles kunnen begrijpen. En we moeten hiermee kunnen leven. Daarom Psalm 6 en 6 en 9 zegt, het is goed om dit te highlighten. Door het woord des Heeren zijn de hemelen gemaakt, door de adem van zijn mond, al hun Heer. Dus het is niet dat God daar moest gaan staan. Nee, de Bijbel zegt, de Heer heeft gesproken en dingen kwamen te bestaan. In Psalm 33, 9 zegt, want hij sprak en het was er. Wij kunnen dat niet doen. Wij zijn mensen. Wij zijn eindig. En we moeten begrijpen, wij kunnen God niet behandelen zoals een mens. God is verder dan de mens. De mens heeft de gedachten, om iets te geloven, moet ik het uitleggen, moet ik het kunnen begrijpen in al zijn details. En dan geloof ik. Wanneer het gaat om de dingen van God, als het gaat om de dingen van de Heer, is het anders. Als het gaat om de dingen van God, moeten we geloof hebben. Daarom zegt het woord van God, zonder geloof is het onmogelijk dat de mens God kan behagen. In Psalm 104, não está em clarificação aqui na Bíblia. Ela estabelece terra riba sua foundation. Para assim esse não quita fora de seu lugar nunca mais. De God heeft. Het is Deus soberano. Wie heeft dit gedaan? Is God. Hij is de soevereine God. Hij is almachtig.
Hij is overal en ik weet alles. En wij moeten geloven. Als we komen bij geestelijke zaken, dan is geloof heel erg belangrijk. Maar heerlijk is om te zien hoe ondanks dat de vijand op allerlei manieren heeft geprobeerd om de mensen af te leiden van God, door te zeggen en te doen alsof dat de mens alle geschapen dingen, alles wat we hier op de wereld komen, is door de evolutie gekomen. Met andere woorden, hier probeerde de duivel en het probeert nog steeds om de focus van de mens weg te halen van zijn schepper. Om de invloed van God totaal weg te halen van degene waardoor hij bestaat. En heerlijk is dat het woord van God ons duidelijk wijst dat uit het boek van Genesis, in de titel van de les van vanochtend, Genesis, fundament van de schepping. Dus Genesis is de fundament van de schepping. Dus we moeten erkennen dat Genesis het fundament is van de meeste leringen, de belangrijkste leringen van de Bijbel, voor wat betreft onze God. Bijvoorbeeld, in het boek van Genesis vinden we de lering over de natuur van de Godheid, terwijl het samenwerkt in harmonie als Vader, Zoon en Heilige Geest. We vinden ook, nummer 2, de doctrines, de scheppingsdoctrines. Ook vinden we de Sabbatdoctrine. We vinden de oorsprong van alles wat slecht is. En we vinden ook de doctrine van de Zoon van God, de Messias, die gekomen is naar de wereld om zich op te offeren. Zodat u en ik vandaag de hoop kunnen hebben. We herinneren ons toen in Genesis 3:15 zei God door middel van zijn woord, heeft hij gezegd dat zijn zoon zou komen zal doodgaan, zou de Heer en de verlossing kan vinden. We vinden in Genesis ook de lering, het verhaal, over de Bijbelse verhaal, over de velen vinden dat deze verhalen niet echt zijn en mythes zijn. Maar we weten dat het woord van God correct is. En het woord van God is reëel. En het woord van God is waarlijk. En we vinden ook de genealogieën. We vinden ook waar God de talen in de war bracht. Voor wat betreft de taal die in die tijd werd gesproken, zodat we zoveel talen vandaag hebben. We vinden de kracht van God, zijn woord. Hoeveel invloed dit kan hebben op de mens, de menselijke natuur, de huwelijk tussen de man en de vrouw. Dus ondanks dat de vijand op allerlei manieren heeft geprobeerd het plan van God te vernietigen, deze deel van de evolutie, het enige wat het doet, het vernietigt het fundament van het christendom. Het vernietigt het fundament van de leringen van God. Maar het woord van God laat ons duidelijk zien dat de God die wij dienen, is een God van wat hij zegt of wat hij zich voordoet, dan doet hij het ook en niemand kan hem stoppen. We gaan door. Het is belangrijk om te begrijpen dat in Genesis 1:1 Bijbel diz nos, na principio Dios crea cielo e in het begin schiep God de hemel en de aarde. Het kan kort zijn, deze zin, maar het heeft een diepe betekenis in de openbaring van de waarheid. Als we naar al deze verhalen die plaats hebben gevonden in de Bijbelse geschiedenis, dat vinden we in Genesis, dan kunnen we begrijpen
dat het woord van God ons laat zien dat God kan zichzelf niet tegenstrijden. God is een God van orde. Dat laat het woord van God ons zien, dat God een God van orde is. Het is niet een God van verwarring. Waar God is, moet er duidelijkheid zijn. Moet je kunnen begrijpen, moet je het woord kunnen begrijpen. En gedurende de Bijbelse geschiedenis compleet kunnen we zien dat God werkt constant met constant hoe het woord in elkaar komt. In Genesis 1:1, in den beginnen schiep God. In den beginnen schiep God de hemel en de aarde. En het woord van God, door middel van deze lessen, laat ons zien, vrienden en broeders en zusters, dat wij bestaan omdat we geschapen zijn door een wonderbaarlijke God. We zijn geschapen in een tijd, in het verleden. En het tweede wat we ook kunnen halen uit het woord van God, van Genesis vers 1:1, is dat de mens is niet uit het niets gekomen. Tegenwoordig kunnen we zeggen dat wetenschappers propageren de Darwinistische lering van evolutie. En dit is de lering dat zegt dat er door een explosie de mens alles wat geschapen op deze wereld is komen te ontstaan. Maar als we naar onze logica kijken, kan dit niet mogelijk zijn. Als een bom hier nu valt, alles wordt vernietigd, dat weten we. Een bom vernietigt alles, een explosie vernietigt. Vanaf het moment een ontwerp zien, een tekening bijvoorbeeld. Als we een tekening zien, heel mooi getekend. En sommige van hen zijn heel duur ook. Als we naar die tekening kijken, wat komt tot jouw gedachte? Er komt tot jouw gedachte, dat deze tekening kon ontstaan, moet iemand het hebben getekend. Iemand moet het hebben getekend. Er moet een ontwerper zijn geweest. Ook een auto, net een horloge. En zo kunnen we verschillende dingen opnoemen. Alles wat we zien rondom ons heen, kunnen we begrijpen dat het is zo dat in het menselijk leven, in alle aspecten van het leven, alles wat we zien, is het zo omdat er iemand was die de geduld heeft genomen om dit in elkaar te zetten. Hetzelfde is het ook met de schepping. Het woord van God wijst ons nogmaals, ook door middel van het boek van Genesis specifiek, hoofdstuk 1, vers 1, in den beginnen schiep God de hemel en de aarde. Het laat ons zien dat we niet uit het niets, laat ons zien dat we onmogelijk uit het niets zijn gekomen. De persoon is niet uit een explosie gekomen. Dat de mens is gekomen door middel van de schepping, van een schepping. Door middel van het feit dat God, de soevereine, een almachtige God, heeft het geduld genomen en heeft stilgestaan en heeft ons geschapen als mensen. We zijn niet schepsels die geen richting hebben. Nee, de hele Bijbel laat ons zien vandaag dat de God die we dienen, hij is begonnen bij de schepping. Zijn plan was dat de mens voor altijd zou leven. Voor altijd en altijd kon leven en hem dienende. Maar we weten wat er is gebeurd. En we hebben gezien dat de zonde binnenkwam en automatisch toen kwam de verlossingsplan in werking. Vanaf de val begon de plan van God te lopen tot de dag van vandaag. Zodat u en ik hoop kunnen krijgen in Jezus. Dat we op een dag hem kunnen zien in zijn gezicht, zoals hij zelf heeft beloofd. En de derde punt die we uit dit
deze eerste hoofdstukken halen, dat de lering, de theorie van Darwin, tegenstrijdig is aan de geschriften. Het tegenstrijdig is aan de plan van God. Het is dan een theorie die direct gekomen is uit de gedachten van de duivel, van de Satan. Om te laten blijken dat de christen het dom is dat we ons tijd verloren om God te aanbidden. We verliezen ons tijd om God op de eerste plaats of over het woord van God te praten of over zijn plan, over zijn verlossingsplan ten opzichte van de mens. Deze theorie heeft dit alleen maar als doel om tegen God te gaan. En de vierde punt is dan dat dit ons laat zien, als we het vers 1 van Genesis zien, en dan beginnen schiep God de hemel en de aarde, dat God is veel eerder bestaan, dat God geen begin heeft. Dat God geen begin heeft. En God heeft geen einde. Dat laat het woord van God hier laten zien. Dat alles is in bestaan gekomen door middel van hem. En de Bijbel laat ons dan zien dat Jezus dat de scheppingspersoon was tijdens de schepping. Dat Jezus degene was waardoor alles kwam te bestaan. In Johannes 1:1, het woord van God zegt, Johannes, in het begin was het woord en het woord was God. En het was in het begin met God. Alles is tot bestaan gekomen door middel van hem. En buiten hem om is niets dat bestaat tot bestaan gekomen. Dus broeders en zusters, het woord van God zegt ons duidelijk. Alles is komen te ontstaan door middel van een schepper. Laat niemand u voorliegen. Laat niemand u zorgen laten maken over deze situatie. Om u te laten twijfelen. Want het woord van God is waarlijk. Dus in het begin, in Johannes 1:1 staat, zien we het ook. In het begin was het woord, en het woord was bij God, en het woord was God. Dit was in het begin bij God. Alle dingen zijn door het woord geworden, en zonder dit is geen ding geworden dat geworden is. Ik wil dat u met mij gaat, ook in het boek, in Openbaring 1. Openbaring 1:1 zegt, ik ben de Alpha en de Omega. Degene die was. Ik ben de Alpha en Omega, zegt de Heere, God, die is in die was en die komt, de Almachtige. Hier laat God ons zien, Jezus. Laat ons hier laten zien, als we de hele hoofdstuk zien, praat het over Jezus. Ik ben de Alpha en de Omega, zegt de Heere God. Die is en die was en die komt, de Almachtige. Ik wil dat u met mij gaat in het boek van Hebreeën. Hebreeën 1. 1 en 2, Hebreeën 1 en 2 zegt, dan kun je zien, als je de hele hoofdstuk kan lezen, dat Jezus degene is die gebruikt werd, dat Jezus degene die benoemd is als de scheppingsagent in deze verhaal, in deze Bijbelse verhaal, die waarlijk is en reëel is, dat is de schepping. In Hebreeën 1 en 2 staat, nadat God eertijds vele malen en op vele wijzen tot de Vader gesproken had in de profeten, heeft
heeft hij nu in het laatst der dagen tot ons gesproken in de Zoon, die hij gesteld heeft tot erfgenaam van alle dingen, door wie hij ook de wereld geschapen heeft. Dus, broeders en zusters en vrienden, het enige doel dat de vijand heeft, had en heeft tot de dag van vandaag, is om ons af te leiden, om de mens af te leiden van God, om de fundament te vernietigen, om de fundament van christendom te vernietigen, om te doen alsof christendom heeft geen voet om op te staan, geen benen om op te staan, maar de Bijbel is duidelijk. En daarom is het een voorrecht, is het ook heerlijk om het woord van God open te maken, om dit te bestuderen, zodat we dit kunnen begrijpen. Wij moeten ook bij deze realiteit blijven staan waar er wetenschappers zijn die nadat Darwin gekomen is met zijn evolutieleer, ook een van de krachtige aanvallen is dat de schepping heeft gekregen, de scheppingsleer heeft gekregen, of deze reële verhaal van de schepping heeft gekregen, was toen een groep mensen, en tot de dag praten universiteiten hierover. Er zijn kerken die hierin geloven en wetenschappers die deze lering ook propageren, die totaal ironisch is en totaal tegen het woord van God is. Ze zeggen dat de dagen van de schepping niet literaire dagen zijn. Niet letterlijke dagen zijn. Enkele zeggen dat de dagen van de schepping jaren zijn, of dat het duizenden jaren waren per dag. En laten we hierbij even stilstaan. We gaan in het boek van Genesis, capítulo 1, versículo 1 tot en toen. En God zeide, er zij licht en er was licht. En God zag dat het licht goed was. En God maakte scheiding tussen het licht en de duisternis. En God noemde het licht dag en de duisternis noemde hij nacht. Maar het is niet tot daar gekomen. En kijk wat het woord van God zegt. Toen was het avond geweest en het was morgen geweest, de eerste dag. Dus we kunnen hier al zien dat God, toen hij hier sprak over in het boek van Genesis in hoofdstuk 1, versen 3 tot en met 5, hij sprak over een letterlijke dag. Hij sprak letterlijk over een dag. Hij op geen enkel moment zegt het woord van God of laat ons zien dat de dagen die genoemd werden, of dat de scheppingsdagen, dat die vergeleken kunnen worden met 1000 jaren of met jaren. In de profetie wordt de dag gezien als een jaar, maar in Genesis, het is een verhaal dat verteld wordt, dat iets dat al gebeurd is. Dus de schepping is al gebeurd. Dus hier zegt Genesis, laat ons zien, en God laat ons door middel van zijn woord zien, dat hij praat direct over een letterlijke dag. De dagen van 24 uur. En Exodus, hoofdstuk 24 tot en met 11. Hij zult ni abo, ni bo you homber, ni bo you mujer, ni bo servidor homber, ni bo servidor mujer, ni bo bacana, ni sunco da queda biba para tempo cerca bo,
pasobra den 6 dias Senhor atrás chelunan e terra la man e turno que tindenan e a sossega riba Gedenk de Sabbatdag, gij die heilig, 6 dagen zult gij arbeiden en al uw werk doen. Maar de 7e dag is de Sabbat van de Heer, uw God. En deze hele vers, deze hele gedeelte zegt op geen enkel moment dat God het woord van God gebruikt als meervoud. Dus in deze teksten zegt dat de dagen hier werden gebruikt als letterlijke dagen. En iets anders. En het woord Yom, dat betekent letterlijke dagen, werd gebruikt in verschillende teksten in het woord van God. Het woord Yom, het Hebreeuwse woord Yom. Dit is een woord dat betekent letterlijk een dag. Er is niets. Nergens in het verhaal van Genesis brengt ons om te denken of om te concluderen dat de dagen die gebruikt werden of over gesproken werden, betekende duizenden dagen. En dat je kon het vergelijken met duizenden dagen of jaren. Een ander woord dat ook gebruikt wordt, in het Hebreeuwse woord dat in dit verhaal werd gebruikt, is Echad. Elke keer dat God klaar was met een dag, en het was de eerste dag, en het was de tweede dag, en het was de derde dag, zegt de Bijbel. In Genesis 1, 5 staat, laten we beginnen bij vers 4. En God zag dat het licht goed was. En God maakte scheiding tussen het licht en de duisternis. En God noemde het licht dag. En de duisternis noemde hij nacht. Toen was het avond geweest en het was morgen geweest. De eerste dag. Dus God in zijn woord is heel duidelijk geweest dat we mogen begrijpen vandaag dat God dit heeft bewezen. God kan zichzelf niet tegengaan. Het woord van God gaat niet tegen zichzelf. God is een God van orde. En gedurende de gehele Bijbelse geschiedenis tot de dag van vandaag kunnen we zien dat God was en is een constante God. Dus wat het woord van God ons zegt, dat de schepping in letterlijke dagen gebeurt. Het was de eerste dag, het was de tweede dag, de derde dag en zo is hij doorgegaan, de vierde dag en zo is het successief doorgegaan totdat hij bij de zevende dag kwam. En toen rustte God op de zevende dag en hij heeft het geheiligd en gezegend. En het woord van God laat ons steeds zien dat de Sabbatdag ook een relatie heeft, een diepe relatie heeft ten opzichte van de schepping. Laten we begrijpen en erkennen dat de Sabbat voor iedereen is. Het is niet zo zoals enkele zeggen dat de Sabbat alleen maar voor het Joodse volk is. Want toen de schepping plaatsvond, was het Joodse volk nog niet gevormd. Maar de Bijbel zegt tegen ons dat de Heer op de Sabbatdag heeft gerust. En Jezus zegt in het boek Marcus 2, 27, Jezus zei tegen hen, de Sabbat is gemaakt voor de mens. Hij zei, de Sabbat is gemaakt om de mens en niet de mens om de Sabbat. Dus laten we de uitgangspunt nemen en begrijpen dat de Sabbat voor iedereen is. De Sabbat is niet alleen maar voor de Joodse volk. Gezien het feit dat het herbevestigd werd in de 10 geboden. Dus nadat nog een andere bewijs is
dat we kunnen zien is dat voor God de Sabbat de zevende dag was. Niet wel elke dag. Dat is ook velen van ons in de war komen. De Sabbat was de zevende dag. En de Bijbel laat ons duidelijk zien, nadat het volk van de Israëlieten uit in Exodus 16 kunnen we lezen, het woord van God laat ons zien, dat God, wetende dat zijn volk al de noodzee kwijt was geraakt de dag, zegt de Bijbel dat God het hervestigde zijn Sabbat toen ze uit Egypte kwamen. Dus God heeft mannen gestuurd dat ze konden eten. Wat wonderbaarlijke God dienen we. Een God dat op geen enkele moment zijn kinderen verlaat. En het woord van God laat ons dit ook zien. Dat God heeft mannen laten vallen voor zijn volk, zodat zijn volk kon eten. En ze konden mannen elke dag halen, maar behalve op de zevende dag. Voor de zevende dag moesten ze een portie extra, op een vrijdag, de zesde dag moesten ze een extra portie manna pakken, zodat ze het konden gebruiken de zevende dag. Zelfs dat konden ze niet op de Sabbatdag, op de zevende dag doen. Waarom? God heeft dit gedaan om zijn Sabbat te hervestigen. Om zijn volk te laten weten hoe belangrijk de Sabbat is, waar ze konden 1 dag stilstaan en dit compleet toewijden aan hun schepper, aan hun God. Dus, God, zegt de Bijbel, heeft op de zevende dag gerust. En hij geeft ons hier een goddelijke voorbeeld, zodat wij op deze zevende dag mogen rusten. Dit kunnen we vinden in Genesis 2, vers 2. En toen zei Genesis 2, waar God, toen God op de zevende dag het werk voltooid had dat hij gemaakt had, rustte hij op de zevende dag van al het werk dat hij gemaakt had. In het verhaal van de schepping heeft God de dieren gezegend. Dit vinden we in Genesis 1:28. We zien dat God zegende. God zegende de dieren. God zegende de echtpaar, dus Adam en Eva. Maar geen andere dag heeft hij gezegend. De enige dag dat hij heeft gezegend was de zevende dag. De tijd is verlopen, een beetje verlopen, maar we vinden ook het belang van het huwelijk in de schepping. God heeft het huwelijk gevestigd in de schepping. Het is in het huwelijk wordt de mens een kind opgevoed, leert een kind God, zijn schepper, leren kennen. In het huwelijk leert een kind normen en waarden kennen. En dan moet het jou niet raar zijn dat dit gedeelte van huwelijk ook is ook aangevallen op een manier, op een gigantische manier. Door de vijand. En het woord van God is heel duidelijk hierin, dat het huwelijk is tussen een man en een vrouw. Maar wanneer God A zegt, zegt de vijand B. Als God boven zegt, dan zegt de vijand onder. En alles wat God zegt, gaat hij tegen. En heeft dit ook gedaan met het huwelijk. En heel veel landen, heel veel naties hebben in hun wetten al toegestaan de wet voor homoseksuele huwelijk. Zoals we vanaf het begin hebben begrepen dat God niet verandert. Dat God die we dienen is niet inconsistent. In alles wat hij zegt, zie je een orde. En zo hetzelfde in de situatie van de huwelijken. We zien ook in de schepping, in het verhaal van de schepping, zien we ook de relatie. Het is een relatie dat niet gescheiden kan worden van de verlossingsplan.
We zien de schepping, de val. De val kwam dus door ongehoorzaamheid aan de schepper van de mens. En aan het einde heeft God gestuurd, door zijn liefde heeft hij zijn enige zoon gestuurd, zodat we vandaag hoop kunnen hebben. Daarom is het woord van God. God heeft het gestuurd. God heeft het ons gegeven, zodat we het kunnen begrijpen, dat in het woord van God de hoop kunnen vinden. Hij weet de toekomst vanaf het begin. Hij is almachtig. Overal is hij, alles weet hij. Wat mooi is het dat ons leven in de handen van zo'n God mag zijn. In God is er geen verwarring. Om te eindigen zien we ook dat de meeste van de problemen die in dit deel is gekomen, wat betreft interpretatie van het verhaal, van de Bijbelse verhaal van de schepping, dat reëel is gebeurd, het is geen mythe, moeten we begrijpen, nogmaals begrijpen, dat wij als mensen nooit zullen alles kunnen begrijpen. En daarom in het boek van Deuteronomium, capítulo 29, en palabra de Dios está bem clara. In het Deuteronomium, coisas secreto está pertencendo ao Senhor, nos Dios. De geheime dingen behoren tot God, maar de openbare dingen behoren tot ons en onze kinderen voor altijd, zodat we al de woorden van deze wet kunnen nakomen. Dus broeders en zusters, vrienden, is het heel erg belangrijk dat we begrijpen, als het gaat om de dingen van God, moeten we geloof hebben. Het kan niet zo zijn dat als mens we willen onderzoeken, we willen weten, maar niet alles gaan we kunnen begrijpen. Niet alles kunnen we vatten, gezien het feit dat de gedachten in ons lichaam eindig is. En daarom moeten we God vragen ons geloof te laten ontwikkelen. Wat God ons geeft, moeten we goed gebruik van maken. En we moeten geloven in de Schepper. Want hij weet wat hij heeft gedaan. Hij weet de toekomst en hij weet wat er gaat gebeuren. Hij heeft beloofd dat hij terugkomt. En hij zegt tegen ons in het boek van Openbaring. Mira. Hij zegt, zie, ik kom snel en mijn loon is met mij, voor elk persoon volgens wat ze hebben gedaan. En met deze woorden laten we even bidden. Vader in de hemel, wij danken u voor de dag van vandaag. Wij danken u voor deze heerlijke Sabbat. We vragen u, Heer, laat het zo zijn dat u degene bent die ons beschermt tegen alle verkeerde leringen. Tegen alles wat de vijand zet om ons te laten afleiden van u. En we vragen u voor elkeen dat luistert naar deze Sabbatschoolles van vanochtend, dat ze gezegend mogen worden en hun huis gezegend mag worden, dat de huwelijken krachtiger mogen worden en dat we elke dag geestelijk mogen blijven groeien door het woord. En we danken voor Jezus die is gekomen en dood is aan het kruis voor onze verlossing. En we vragen dit alles niet omdat we het verdienen, maar in de naam van Jezus Christus. Amen. Radio Speranza Corazón e Radio Kulu cambia tu vida. ¿Quién soy yo para que el gran rey me acepte así? Me encontró en mi perdición su amor por mí, su amor por mí. Libre soy en él, libre en verdad, soy hijo de
soy, Él me rescató, su gracia en mí. Aun siendo yo pecador, Él murió por mí. Él murió por mí. Libre soy en Él, libre en verdad. Soy hijo de Dios, si lo soy. En tu casa, Dios, sitio hay para mí. Soy hijo de Dios, si lo soy. Escogido, perdonado, yo soy quien dices que soy. Vas conmigo a mi lado, yo soy quien dices que soy. Escogido, perdonado, yo soy quien dices que soy. Vas conmigo a mi lado, yo soy quien dices que soy. Yo soy quien dices que soy. Libre soy en Él, libre en verdad. Soy hijo de Dios, si lo soy. Escogido, perdonado, yo soy quien dices que soy. Vas conmigo a mi lado, yo soy quien dices que soy. Yo soy quien dices que soy. Yo soy quien dices que soy. Libre soy en Él, libre en verdad. Soy hijo de Dios, si lo soy. En tu casa, Dios, sitio hay para mí. Soy hijo de Dios, si lo soy. Soy hijo de Dios, si lo Vanochtend wil ik een gezegende sabbat geven aan allen die vanaf de baby tot de gerespecteerde ouderen. Gezegende sabbat en een virtuele knuffel van de sabbat voor u allen. De tekst van vanochtend vinden wij in 1 Thessalonicenzen hoofdstuk 5 versen 16 tot en met 18. Wij herhalen 1 Thessalonicenzen hoofdstuk 5 versen 16 tot en met 18. Wij lezen en het zegt zo: verblijd u ten alle tijden, bid zonder ophouden, dankt onder alles, want dat is de wil Gods in Christus Jezus ten opzichte van u. Inderdaad, broeders en zusters, wij moeten altijd blij zijn. Soms mag je verdrietig zijn, maar in het binnen is er een vreugde die niemand van jou kan weghalen, want Jezus doet het voor je. En we moeten dankbaar zijn in alles, zelfs in de dingen die in ons gezicht minder goed zijn. Want God doet alles tot goed succes werken voor degenen die van Hem houden. Op dit moment gaan we bidden. Geliefde Vader in de hemel, verheerlijkt wees uw naam, o Jehovah, u bent groot.
Op de eerste plaats willen wij u vragen, Vader, om ons schoon te maken van al onze zonden en ongerechtigheden in ons leven, zodat ons gebed, ons dankgebed, uw heilige troon mag bereiken. Vader, dank u, geliefde Vader, voor alles, zelfs voor de dingen die wij mogen zien als minder goed. Dank voor alles dat we eten, voor elk druppel water dat we krijgen. Dank u, Vader, voor elk gezin. Elk een van ons die we nodig hebben, wat we nodig hebben, zult u voor ons zorgen. Dank u dat we langzamerhand uit de lockdown komen. Dank u, Vader, dat langzamerhand kunnen onze kerken weer opengaan. We zijn u dankbaar, Vader, dat uw woord vandaag overal wordt verspreid. We danken u voor iedereen die open staat om naar uw woord te luisteren. Dank u voor het thema van vanochtend. Maak harten open van allen die luisteren, zodat ze de beslissing kunnen nemen om u te volgen. Drijf met ons, Vader, is ons verzoek in de naam van Jezus Christus. Wij danken u. Amen. Radio Speranza Corazón. Radio Speranza Corazón. E Radio Culucambia Bubida. Feliz sábado. Gezegend dat God elk even mag zegenen. We gaan even praten over een rare situatie dat bestaat in de wereld. We gaan even dit raken en kijken tot hoe ver God ons zal leiden naar de dingen die gebeuren. Tegenwoordig is er een rare stilte over verschillende vragen die gesteld worden zonder antwoord. Bijvoorbeeld, ik weet het niet. Ik weet het niet. Hoe zal de wereld uit deze crisis die wij in zitten uitkomen? Ik weet het niet. Is er werk voor allen die geen werk hebben? Hoe beginnen we? Ik weet het niet. Als de situatie doorgaat zonder te verbeteren, hoe beginnen we? Ik weet het niet. Bepaalde voedselfabrieken die werken niet. En als de dingen opraken, hoe doen we? Ik weet het niet. Alles zal normaal doorgaan? Nee, dat is niet zo. Maar hoe zal het gaan? Maar ja, er zal een nieuwe normaal zijn. Hoe is die nieuwe normaal? Ik weet het niet. En zullen we iets verder kijken. Dit zijn kwesties die zich elke dag voordoen. Er is een gezegde die zegt, degene die niet weten wat er gaat, is al aangekomen. Maar als we morgen niet weten wat gebeurt, dan weten we alles. Laten we even daar buiten gaan kijken naar bepaalde situaties. Welke situatie confronteert onze wereld tegenwoordig, waar alle regeerders zeggen dat niets nog niet zal zijn? Wat bedoelen ze hiermee? Bijvoorbeeld, onze premier zegt, terugnaat, we zitten voor een heel grote verandering. Hij zei het ook in het Spaans. We staan voor grote verandering op Aruba. Zegt de premier, praat over een nieuwe normaal. Niet zal hetzelfde blijven. Dus langzaam komt er een verandering. En als het komt, waar gaan we naartoe? Nu gaan we kijken waar het naartoe gaat. Maar alles zal niet hetzelfde blijven. Bijvoorbeeld de president van Argentinië zei, het zal niet nuttig zijn als je niet aanneemt dat de wereld niet veranderd is voor altijd. En het zegt ook, niet zal vanaf deze tragedie zal niet meer hetzelfde zijn. Het is alsof er iets verscholen zit in een doos dat men bang is om aan te raken. Maar laten we even in deze doos gaan kijken wat er zit. We noemen het een geheimzinnige doos. Vanaf 2015, we gaan even naar achteren om tot hier te komen. Vanaf 2015 werd er gezegd, weet je, een grote vergadering in Amerika was toen de paus uitgenodigd werd en waar alle wereldregerders uitgenodigd werden. Obama
Obama zei, het is belangrijk om een nieuwe wereldorde, een internationale orde op te leggen. Maar dus het is belangrijk. Vergeet bepaalde nieuws die van die tijd tot nu toe zijn gebeurd. Na die vergadering van 2015 herhaalde elke regering dezelfde visie en dezelfde versie. Laten we kijken. In alle nieuws werd naar voren gebruikt over de nieuwe wereldorde. Alle regerders die interviewd werden, hebben deze staat van nieuwe wereldorde genoemd. Ze hebben het zelfs gevierd. Deze nieuwe wereldorde door te zeggen dat er een nieuwe wereldorde aankomt. Het duurt niet lang meer om deze nieuwe wereldorde te komen. In verschillende landen waren er mars met pamfletten en zo. Zelfs op Curaçao zei meneer Cordoba in de krant: we moeten doorgaan met deze globale beweging. Dus er waren grote mars voor deze nieuwe wereldorde. Er zal een verandering komen in de wereld. Alles was gericht op de nieuwe wereldorde. En het is belangrijk om rekening te houden dat er jaren terug rare bewegingen plaatsvinden in de richting van deze nieuwe wereldorde. Laten we een paar voorbeelden nemen. We gaan naar Paus Johannes II, die ook sprak over de nieuwe wereldorde. We kijken nu naar de $1. $1 staat op Novus Ordo Secundum. Dat betekent een nieuwe wereldorde. Vanaf die tijd dat de dollar gemaakt is, waren ze al aan het duwen in de richting van deze nieuwe wereldorde. Laten we opletten. Om een nieuwe wereldorde te vestigen is het niet makkelijk, want er zijn verschillende naties zullen er tegengaan. Maar om even te observeren, in een internationale congres, luister naar de reactie van een multimiljonair, die heet David Rockefeller. We staan op de grens van een transformatie, wereldtransformatie. Alles wat we nodig hebben is een grote crisis en de naties zullen de nieuwe wereldorde aannemen. Dus alles wat we nodig hebben is een grote crisis. En op een makkelijke manier zal de wereld zich bevinden om deze nieuwe wereldorde te vangen. Dus Henry Kissinger zei, veel mensen zullen overlijden wanneer deze nieuwe wereldorde bevestigd wordt. Maar het zal een betere wereld zijn voor degenen die overleven. Dus 50 jaar terug werd het al gezegd, vanaf 1970 hebben ze dit gezegd. En Larry P. McDonald zei, het was een congressist van de Verenigde Staten. De doel van Rockefeller en hun alliantie was om een nieuwe wereldregerders bij elkaar te brengen en die superkapitalisten onder één dak zullen brengen. Alles willen zij onder hun controle hebben. Zodoende, ik ben ervan overtuigd dat er een conflict is die internationale bereik is, die zal komen en die gepland wordt voor generaties en met slechte intenties. Hij heeft heel duidelijk gezegd wat de plannen van deze mensen waren. Na 50 jaar dat dit genoemd is, en dat hij sprak over deze alliantie, spraken ze over een complot en de positie die de wereld nu heeft. De Verenigde Naties vraagt een nieuwe wereldorde
bracht naar een nieuwe wereldorde om de coronavirus te bestrijden. Dit is in april gebeurd. Om met urgentie een nieuwe wereldorde te vestigen, zodat we deze coronavirus kunnen gezicht kunnen zien. Kijk wat Spanje heeft gezegd. Dus dat zei de minister die te maken heeft met woning. We zitten nu in een nieuwe wereldorde vanaf 1 mei 2020. Dus een paar weken geleden hebben ze gezegd dat ze grote passen te zetten, zodat iedereen deze nieuwe wereldorde in kan gaan. En kijk wat Argentinië doet. De beste maatschappij is niet degene die zichzelf redt zo snel mogelijk. Hier zal niemand zichzelf alleen redden. We moeten elkaar redden door samen te werken. Dit is voor een nieuwe wereldorde. Dus samenwerken om een succes te bereiken. Dus dit betekent deze crisis van quarantaine was dus een transportmiddel, de trein of de bus die ons zal afzetten voor de deur van de nieuwe wereldorde. Dus met andere woorden, deze man had dus gelijk. Dus dat er crisis moet komen, dan zal de wereld deze nieuwe wereldorde opvangen. Dus in dit geval zitten we, daarom hou ik van de Bijbel. Want profetieën van de Bijbel hebben met details en van tevoren uitgelegd. Zodat we niet in deze val kunnen vallen. Kijk wat God heeft Ellen G. White en de profeten belicht hierover in het boek Last Day Events. Op pagina 128. Voor vele jaren wachten we op een zondagswet vast te leggen. En nu is er beweging. Ik wil even staan bij beweging. Let op wat hij praat. Zij praat over bewegen. En nu dat de beweging is voor ons, de beweging voor ons staat, vraag ik me af. Wat gaat dit doen met onze volk? Het woord beweging, het is aan het vooruitgaan in de duisternis. De leiders schuilen het echte probleem. En velen die zich verenigen bij deze bewegingen en ze zien niet waar deze gescholen stroming ons brengt. Er is een grote verandering onderweg, maar ze weten niet waar deze ons brengt en ze werken blindelings mee. Dus Argentinië heeft gezegd, als je niet nuttig bent, of om nuttig te zijn, of je bent niet nuttig, als je niet accepteert dat de wereld voor altijd is veranderd. Dus als je niet accepteert dat de wereld voor altijd is veranderd, ben je niet nuttig om in deze situatie te helpen. Er zijn velen die enthousiast zijn om in deze beweging om de zondag te zetten. En ze zijn blind en voor wat betreft de resultaat van deze, dit alles, die deze acties nakomen. Ze zien niet dat ze een aanval doen tegen de godsdienstvrijheid. We gaan nu een video draaien en let heel goed op dit gedoe van beweging. Kijk wanneer president Maduro van Venezuela praat over wanneer hij praat en let op het woord bewegen. Waar ze mee bezig zijn. Dit is gebeurd 1 of 2 jaar terug toen deze situatie zo werd. Let op het woord beweging op in de video. Luister naar. La posibilidad de contribuir como región al desarrollo de un nuevo orden internacional.
En lo que significa la palabra de Nicolás Maduro, marcó el tema de la construcción de un nuevo orden internacional, decía un orden más justo, más equitativo y a favor de la paz mundial. Llamó a construir un nuevo mundo, propuso una nueva estructura financiera, romper con los monopolios de los créditos, trabajar para eliminar la pobreza, una mayor inclusión y justicia social, crear un mundo sin imperios, garantizando la paz y los derechos humanos, trabajar para el desarrollo de los pueblos, repensar las Naciones Unidas. Men richt zich op de nieuwe wereldorde en legt uit wat voor soort nieuwe wereldorde Maduro zich voorstelde, waar er meer inclusie is van arme mensen, een betere politiek voor wat betreft munten en over de sociale situatie. Nieuwe wereld, internationale orde is een nieuwe wereldorde. Hier zitten ze in een vergadering. Presidente de la República Islámica de Irán dio la bienvenida a la República de Azerbaiyán y la República de Fiji como nuevos miembros de nuestro movimiento. El presidente Ahmadinejad dio asimismo la bienvenida a los países y organizaciones Maduro, president Maduro, over de beweging, de nieuwe beweging. Durante el debate general que tuvo lugar el 30 y 31 de agosto del 2012, bajo el lema Paz Duradera, a través de waar er gesproken wordt over langdurige vrede. Enkele landen hebben een verklaring gebracht die bevestigen over de belangrijke rol over de beweging van de globale agenda. Dus het gaat over een globale regering. Dat is wat ook Ellen White over sprak. Dat zij de beweger zijn die alles aan het voorbereiden zijn. En velen die in deze beweging bij betrokken worden, komen blindelings binnen zonder de vernietigende consequenties tegen Gods woord. En heb je gevat wat ze bedoelen met beweging en waar ze naartoe gaan? En nu is de vraag, wat is de nieuwe wereldorde? Simpelweg, alles heeft een orde. School, werk, kerk, regering, het land heeft een orde. Zelfs de wereld heeft een orde. Waar de zon in het oosten opgaat en gaat in het westen naar beneden. Dus dat is de orde dat de wereld opdraait. De maanden, zoveel 12 maanden in een jaar en 52 weken in een jaar en 12 maanden in een jaar. Er is een orde voor alles. Alleen maar de mensheid heeft zijn orde kwijtgeraakt. Dus de mensheid heeft de orde kwijtgeraakt. Weet je nog video's gezien waar de paus zegt dat we nu naar een nieuwe humanisme. De vergadering er was op 14 mei die gestopt werd en naar oktober is geschoven. Deze vergadering gaat om een nieuwe humanisme te vormen. Alles nieuw. De nieuwe normaal die we naartoe gaan. Deze nieuwe wereldorde wordt bevestigd en bestaat uit één leider, één regeringssysteem, één religieuze systeem, één munt, wereldmunt. Hoe gaan ze al met het vestigen van deze nieuwe wereldorde? Let op, één leider. Die leider hebben we al. En let op, laten we even naar achter gaan. Dus de nieuwe wereldorde bestaat uit 4 belangrijke punten. Het heeft één wereldleider, het heeft één wereldregering, het heeft één wereldgodsdienst en het heeft één systeem, muntensysteem. De leider is er al. De tweede plaats. De regeringssysteem is er al. In september 2015, toen er die grote vergadering was in Amerika, waar alle wereldregerders werden uitgenodigd en de paus werd uitgenodigd. 15 september in New York, daar werd de nieuwe wereldorde bevestigd. En na deze datum spraken alle regeringen over de nieuwe wereldorde. Dus het is al bevestigd. Dus nieuwe regeringssysteem.
een enkele religieuze systeem, wereldsysteem, wereldgodsdienst. Dat bestaat al. In oktober vorig jaar was de viering van de 500 jaren over protestantisme. Wie begon met protestantisme? Martin Luther. Dus de Lutheranen samen. Alle andere kerken waren er. Dat was de dag dat het is nu. Daarmee hebben ze de protestantisme gestopt. En de Lutheranen hebben de paus, de katholieke kerk, excuses gevraagd wat Luther heeft gedaan. Eigenlijk moest het omgekeerd zijn. Eigenlijk moesten de katholieken vergiffenis vragen voor de dingen die zij hebben gedaan. Het is net op de omgekeerde manier plaatsgevonden en de wereld heeft dit alles aangenomen zonder te vatten wat er aan het gebeuren was. Dus deze godsdienstsysteem is al dicht, waterdicht. Dus de financiële systeem moet nog komen zodat de nieuwe wereldorde compleet waterdicht wordt. Maar wat is het probleem? Om een nieuw financiële wereldsysteem op te bouwen is niet makkelijk. Want we hebben verschillende munten. De dollar is krachtig, de euro is krachtig. En dus het is niet zomaar dat ze hun munten zullen weigeren. Dus wat moet er nu gebeuren? Daarom is de nieuwe wereldorde nog niet compleet. Want het enige wat nu overblijft is het nieuwe financiële systeem. Wat is gebeurd? En toen kwam de vraag, wat is de reden? Is de crisis van COVID-19 gekomen? De crisis is gekomen om jou te laten herinneren wat die ene man heeft gezegd. Dat je een eenmunt moet hebben. De crisis moet komen, zodat ze de nieuwe wereldorde zullen aannemen. Wanneer de crisis kwam, is om het systeem van munten te verzwakken, zodat de wereld op een makkelijke manier deze nieuwe financiële wereldorde zal aannemen. Dat is wat de Verenigde Naties toch heeft gevraagd. Deze man had gelijk, er moet een crisis komen, zodat deze nieuwe wereldorde aangenomen wordt. Dus de crisis is gekomen om dit gedeelte van de munten te breken, om het omver te werpen, zodat iedereen wat de Verenigde Naties in april heeft gevraagd, en we hebben een nieuwe wereldorde nodig om te helpen om tegen deze crisis in te gaan. En deze man had gelijk. En het is duidelijk, de wereld vangt vandaag de nieuwe wereldorde. Met andere woorden, de nieuwe wereldorde geeft je nu welkom aan zijn deur. De crisis is gebruikt als een transportmiddel om ons te brengen tot de deur van deze nieuwe wereldorde. Om een nieuwe wereldorde te beginnen is niet makkelijk, want dat financiële gedeelte staat heel krachtig. Maar de crisis is gekomen om deze financiële gedeelte te verzwakken, die kracht had. Dus de crisis kun je zien als een transportmiddel die ons brengt tot de deur van deze nieuwe wereldorde. En dus de nieuwe wereldorde zegt, welkom bij mijn deur. Dus we zitten nu in een nieuw normaal. Dus hou rekening dat de nieuwe wereldorde praat over vrede en zekerheid, wereldzekerheid. Nu, na deze crisis, ik zeg niet dat dit de crisis is om de nieuwe wereldorde te laten komen, maar het heeft ons tot de deur gebracht van de nieuwe wereldorde. Ik weet wat nog moet komen en of deze crisis dezelfde deur zal openen. Maar ik weet wel dat het heeft ons gebracht tot bij de deur van de nieuwe wereldorde. Dus daarom wordt de nieuwe wereldorde genoemd wereld, vrede en zekerheid. De Bijbel zegt in 1 Thessalonicenzen. Thessalonicenzen. Senhor lobin mescos, ¿verdad? Mas bom, e dia de Senhor lobin mescos como ladrão vengadores. Para de novo. Mientras que nada visa paz
Maar over de tijden, gelegenheden, broeders, is het niet nodig dat er geschreven wordt. Immers gij weet zelf goed dat de dag des Heren zo komt als een dief in de nacht. Terwijl wij zeggen, het is alles vrede en rust overkomt als de weeën, een zwangere vrouw een plotseling verderft en zij zullen geen zins ontkomen. Dus de Bijbel zegt dat er iets zal komen waardoor ze vrede en rust kunnen zingen. Dus de Bijbel zegt dat de nieuwe wereldorde zal komen in de vorm als iemand die over vrede en rust zingt. En de Bijbel zelf zegt, terwijl zij zeggen het is alles vrede en rust overkomt, als de weeën een zwangere vrouw een plotseling verderft. Maar waarom praat de Bijbel hiertegen? Want de nieuwe wereldorde is een complot totaal tegen God. De nieuwe wereldorde staat in Openbaring 13. Om jou even als je in Openbaring gaat, dan kun je kijken in Openbaring 13 praat over Rome. Openbaring 13:2 praat over de directeur, de hoofd, dat is Lucifer, de leider. In vers 3 staat over de mensheid, in vers 11 praat over Amerika. Dat is de beest met 2 woorden. En in Openbaring 13:14 praat over eenheid en dat is de nieuwe wereldorde. Dus de Bijbel is duidelijk. De complot dat de wereld aan het plannen is, heeft God ons van tevoren gewaarschuwd. God heeft gezegd, en God wil ons herinneren, dat we moeten blijven vertrouwen in Hem en niet terugtruikelen. In 2 Kronieken staat, jullie hoeven niet te vechten in deze oorlog. Vestig jezelf en sta en kijk naar de verlossing van de Heer. En ter wille van jullie. Wees niet bang en stribbel niet terug. God heeft tegen elk van ons gesproken. Hij heeft van tevoren gesproken over wat de complot die de wereld aan het plannen is totaal tegen God. In Openbaring 13 staat dit, maar God wil ons blijven herinneren dat we, en elk een van ons, en dat we moeten blijven vertrouwen en niet flauw te worden. In Openbaring 3:10 staat, omdat mijn geboden hebben bewaard, heeft God gezegd, ik zal je bewaren tegen in de tijd van beproeving dat over de hele wereld komt en voor allen die op de aarde wonen. De Heer heeft zelf gezegd wat hij zal doen. En in Daniel zegt, er zal een tijd komen van angst dat over de hele wereld komt, want er zullen veel mensen zijn die niet christenen zijn, die tegen deze nieuwe wereldorde is. Maar deze nieuwe wereldorde moet komen, want het is iets dat God al over heeft geschreven. En alles wat God zegt is gebeurd. Dus de nieuwe wereldorde komt. Degenen die God niet kennen, die er tegen willen gaan, zullen veel problemen hebben. De president van Spanje heeft gezegd in de nieuws. Zij heeft gezegd, er is een grote berg die steil is. En op een strategische wijze moeten we samen deze berg opgaan. En de president heeft gezegd, er zullen enkele zijn die niet blij zijn. Er zijn enkele die tegen zullen werken. Er zijn enkele die over de grens zullen gaan. Of zullen scheiden. Maar voor uw goed, doe het niet. Dus er is iets onderweg en als je tegengaat, is er iets. Maar God zegent u, God bewaart u. Maar het belangrijke is, God heeft ons allen gewaarschuwd. Word niet bang, wees rustig. Want de strijd is van God. God zegen je.
Querido coronavirus. Bien, a declararnos guerra. Sin razón. Sin motivo. Creando incertidumbre. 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 O ejército está grande. Bopi grande. Bota turcaminda. Aunque nos no por mirar. Porque proibí. Nos braçamento. Nos saludo. Nos libertad. Porque confundimos. Tunanos miedo. A nos por drinta de pánico. Querido coronavirus. Lagami. Pisabo. Como no por vencenos. Nos ejército está más grande. Nos tem fe. Nos tem esperanza. Nos te ayuda a otro. Nos tem paz. Mas sobre nós, tá querendo em Deus. Respeitar. Mi amigo Dan. Mi vizinha. Respetar nos família. Están enfermo. Estão débil. Nos médico. E enfermeira. Nos heroína. Verdadero héroe. Nos a confia em Deus. Ele está na controle. Dios está na controle. Deus está no controle. Querido coronavírus. Deus está no controle. Denje mi confianza. Dios está no controle. Querido coronavirus. Deus está no controle. Radio Speranza Corsol. Radio Speranza Corsol. E Radio Culo cambia tu vida.